Ja, uiteraard. Het loopt. Zo was ze weg. Zonder reden draait Lucas zich om. Loopt weg van de zee. En de zee loopt hem achterna. Met zijn alles uitwissend vermogen wist hij de voetstappen uit van Lucas. Alsof ze er nooit gestaan hebben. Alsof die van Annabel er nooit gestaan hebben. De golven golven af en aan. Er is geen zon, er is geen maan. De Noordzee verliest haar kracht. Het licht wil uitgaan in de nacht. De schelpen zoeken zout en zoet. De liefde was als ebbenvloed. De meeuwen krijsen ja en nee. Wat hij niet weet, dat weet alleen de zee. Dat zich niet vliegen door de zee.
En Lucas maakte kennis met de liefde via een kopstoot. Een kopstoot op de digitale snelweg. Zie je het voor je? Net zo'n nieuw woord bij WordVoice, hè? Ziet hij dat te bedenken? En Annabel die krijgt net een nieuw telefoonnummer van haar vriendin. En is dat aan het intikken en ineens patsboem. Op de boulevard van Vlissingen. Met de koppen tegen elkaar. Weet jullie trouwens dat er in Amerika, volgens mij is het in New York, in Manhattan, daar hebben ze lantaarnpalen hebben ze bekleed met schuim plastic. En anders dat al die mensen al hun kop stoten. Dus in Amerika weten ze wel hoe gevaarlijk dat kan zijn als je niet oplet. Maar goed dat dit niet in Amerika gebeurde, want nu hadden ze de kopstoot en de liefde van hun leven wellicht. Annabel zei, hé joh, potverdorie, mijn hoofd, Abdoula, ben ik het nummer weer kwijt van mijn vriendin. En Lucas kijkt op en kijkt in de mooiste ogen ooit. Hij is even helemaal stom, hij weet niet wat hij moet zeggen, hij weet niet wat hij moet doen. Heb je pijn gedaan? Kan ik iets voor je doen? Annabel begint te lachen en denkt sukkel. Ze weet eigenlijk niet zo goed wat ze moet antwoorden. Eigenlijk voelt ze wel een heel klein beetje steek in haar maag en denkt, god wat een leuke jongen. En Lucas is helemaal met stomheid geslagen. Het enige wat hij nog kan zeggen is, zullen we samen een kopje koffie drinken? Ach, denkt Annabel, waarom niet? Ik ben vrij, dus ik ga lekker mee met hem. En samen gaan ze een kopje koffie drinken. En dat kopje koffie wordt al heel snel een glaasje wijn. En dat glaasje wijn, dat wordt een wandeling. Een wandeling op het strand. Als oude bekenden lopen ze samen over het strand. En ze vinden een plekje aan de duinrand. Daar gaan ze zitten. Met de benen richting zee. En daar verklaren ze elkaar de liefde. De liefde voor de zee. Van de liefde vraag ik alles aan de wind.
kenbaar maken. Dan moet je dat vertellen. Dan moet je zeggen, ik voel iets voor jou. Een week lang al ontmoeten ze elkaar elke dag rond een uur of vier op de boulevard van Vlissingen. De ene dag een ijsje, de andere dag een glaasje wijn en zelfs een boottocht op de zeilboot die al 12 jaar niet meer op zee geweest was. En op die boot kon Annabel kennis maken met de kracht, het vakmanschap, de stuurmogelijkheden van Lucas. De verlegen jongen die eigenlijk niets durfde te zeggen tijdens die kopstoot, liet nu zien wat hij waard was. Annabel was helemaal overdonderd door Lucas. Ze lagen op het strand. En dit moment wilde Lucas vasthouden. Hij wilde dit koesteren. Dit was wat hij wilde. Hij zei het niet, maar hij wilde het wel. Eigenlijk wel een mooi begin van het verhaal, vind ik, tot zover. Het is heel romantisch. Maar het komt denk ik ook door die zee die daar zo vlakbij is. Dat heeft die zee een beetje in zich. Nou is het alleen zo, is de zee alleen maar zout en water en een mooie horizon? Of is er meer? Wat ik mij bijvoorbeeld afvraag, wat is er onder die zeespiegel? Nou, ik zal je vertellen, als die zon langzaam in de zee wegzakt, komt Annabel ineens bij kennis. Of in ieder geval, ze wordt wakker geschud. Want ze moet naar haar stageplaats in Ierland. En dat herinnert ze zich op dat moment dat ze op het strand ligt. Ze staat op, ze schudt het zand van haar kleren, ze loopt weg, ze komt terug, ze loopt weer weg, weet even niet zo goed wat ze moet doen, bukt zich voorover, geeft Lucas een zoen op zijn voorhoofd en maakt dat ze wegkomt. Want ze moet haar poot halen. Ze moet naar haar stageplaats in Ierland. En laat daarmee Lucas achter in volkomen verwarring. En helemaal. Onbeweeglijk en onbeweeglijk.
ongeïnteresseerd als in een schilderij. Een schilderij waarin alleen de achtergrond en de omgeving bewogen. En hij zat onbewegelijk, kon niet meer nadenken. Bang dat alles overhoop gegooid zou worden. En dat hij daarom met zoute zand zou moeten happen. Dat alle kleuren zouden verbleken en dat alles een inbeelding zou zijn. Hij moet ook niet moeten denken, hij kan niet denken. Hij moet het moment bestendigen, het geluk conserveren. Maar dat kan nooit lang. Na anderhalf uur bewoog hij en daarmee vernielde hij het schilderij. En met stramme benen loopt hij richting de haven. Eerste grote fout, denk ik, die hij nu maakt. Hij had haar natuurlijk niet laten gaan. En hoe komt dat? Ik zei het net al, dat is die zee. Eigenlijk is het enige voordeel van de zee als je ernaast staat, dat je niet zo'n domme schelp tegen je oren hoeft te houden om haar te horen. 4 weken was het nu al geleden. 4 weken was het geleden dat Annabel vertrokken was. En wat had Lucas gedaan? 2 keer een sms'je gestuurd. Denk je dat hij antwoord gekregen had van Annabel? Wel nee, geen antwoord. Verder heeft hij niet gebeld. Hij heeft alleen maar aan haar gedacht. En verder niets ondernomen. Lucas ontwaakt op een morgen en denkt, het is nog niet te laat. Ik kan nog wat doen. Ik heb wel vaak geen adres, maar ik heb een telefoonnummer. Ik kan er natuurlijk bellen. Maar durf ik dat? Na 4 weken nog. Het enige wat ik doe is aan haar denken. Ik slaap niet, ik doe niks, ik ben gewoon mezelf niet meer. En ik wil haar zien, ik wil haar spreken. Wat moet ik doen? Wat zal ik doen? Hij pakt zijn telefoon, hij drukt haar nummer in. Van jou is overal.
wel. Veel mensen ontmoet ze. Geweldig personeel waar ze allemaal kennis mee gemaakt heeft. De taal, gewoon, het is fantastisch daar. Het enige nadeel is dat ze ook in Ierland al snel weten hoe daadkrachtig die Hollandse stagiaires zijn. En ze wordt dus al heel snel 3-4 periodes aan één aan het werk gezet. Tijd voor het thuisfront is er nauwelijks. Ja, de moeder heeft ze nog 2 keer gebeld. En de beste vriendin, want dat nummer is uiteindelijk gelukt. Dus haar beste vriendin kon ze nog wel een keertje bellen. Maar die sms'jes van Lucas, ach, ze kreeg een beetje pijn in de maag. Maar ze dacht, nee, daar heb ik nu geen tijd voor. Dit is nieuw, dit is uitdagend, dit is leuk. Hier wil ik helemaal zijn in Ierland. Geweldig is het hier. Ze werkt dagen alleen. En dan ineens staat Patrick voor de neus. Patrick? Is Lucas nu alweer vergeten? Die is, begint het verhaal mee. Laat zo opgegeven vond ik het al. En nu heb ik het ineens over Patrick. Laat me even vertellen. Ik heb nog niet eens uitgelegd wie Patrick is. Patrick, dat wilde ik net uitleggen. Patrick heeft ze ontmoet op de veerpont. Je weet wel, ze moest zo snel op de veerpont. Nou, daar was die stoere, mooie Patrick. Knappe Ierse jongen. Bounty smile, spierwitte tanden, spierwit pak. Ja. Als een blok viel ze voor hem. In eerste instantie. Daarna had hij een grote babbel. Hij bleef er versieren, zeg maar. Zij dacht, ach, dat is zo'n bootflirt. Ze dacht, weet je wat ik doe? Ik geef hem mijn adres in Ierland en dan ben ik van hem af. En dat doet ze. Ze schrijft de adres op een papiertje. Ze geeft het mooi aan Patrick. En denkt, nou, die jongen zie ik nooit meer. En nu staat hij ineens bij haar voor de balie. Ze is met stomheid geslagen. Ze denkt, jeetje, wat moet ik met die man? En hij is ook veel knapper dan ik dacht. Maar hij is ook veel ouder dan ik dacht. Hoe laat ben je klaar? Zegt Patrick. Nou, ik denk vandaag 6 of zo. Oké, dan kom ik je ophalen. En dus, weg is die. Dus als ik het goed begrijp, die Patrick, dat is nogal een behoorlijk knappe jongen. Met een bounty smile en een vlotte babbel. Maar wat ik me dan weer afvraag, is hij heeft... Op die boot heeft hij een briefje met haar adres gekregen. En dat heeft hij wel bewaard. Dus zo'n hele snelle jongen qua succes bij de vrouw kan hij dus ook weer niet zijn. Het zou me zo kunnen dat hij dus die avond ook al 5 blauwtjes heeft gelopen. En dat hij dus daarom bij Annabel is. Kijk, die dingen die zou ik dus allemaal willen weten. Weet je nou echt wat ik jou niet ga vertellen? Ik kan niet in Patrick's hoofd kijken. En ik weet ook niet wat Patrick verder uithaalt. Het enige wat ik weet is dat om klokslag 6... Patrick voor de deur staat daar, bij dat hotel. En dat Annabel, dus doodmoe na al dat harde werken, denkt... Kom op, ik ga met hem mee, ik ga ervan genieten. Ik heb wel zin in een boottochtje. Zij loopt samen met Patrick naar de nieuwe sloep van een vriend van Patrick. Mag hij meenemen voor deze tocht. Lopen ze samen naartoe. Zij wordt netjes geholpen door Patrick. Patrick springt er behendig achteraan, maakt de boot los, zet de motor aan... En op het meditatief gebonk van de motor laat Annabel zich heerlijk wegsussen. Ze is moe en dan het heerlijk kabbelende water, het geluid van de motor. Er wordt weinig gepraat. Patrick is redelijk rustig. Ach ja, af en toe wijst hij wat aan, legt hij wat uit. Het gaat een beetje langs haar heen. Het interesseert haar eigenlijk niet zoveel. Ze vindt het wel prettig zo. Maar dan ineens zet Patrick de motor uit. Ze zijn midden op zee. Het land is niet meer te zien. Er is geen boot in de buurt. Zitten ze daar? Moeten ze alleen? Met een wildvreemde Ierse zeeman op de zee. En dan ineens denkt ze, mijn god, wat heb ik gedaan? Wat nu? Wat moet ik doen? Voordat ze iets kan zeggen, heeft Patrick al 2 blikjes Guinness tevoorschijn gehaald. Ja, de Italiaan of de Fransman zou rode wijn in de snijder gooien. Maar de Ier pakt 2 blikjes Guinness. Nou, denkt Annabel, ik heb wel dorst. Dus een slokje Guinness zal er wel ingaan. Ze maakt het open, proeft van het goddelijke spul en denkt, oh heerlijk. Op het moment dat zij 1 slokje naar binnen heeft, heeft Patrick zijn eerste blikje al leeg. En dat gaat snel bij Patrick. En hoe meer blikjes bier er in zijn lijf zitten, hoe drukker en sneller die gaat praten. Hoe meer aandacht die trekt en hoe rustiger. Ze denkt met weemoed terug aan dat ene zeiltochtje met
Lucas zit tussen twee studies in. En hij woont daarom tijdelijk bij zijn moeder in het huis waar hij geboren is. En dat huisje staat aan de boulevard van Vlissingen, vlak bij het strand. Hij woont daar samen met zijn moeder. En met zijn zusje van 7. Dat al 12 jaar 7 is. De kleine Sarah. Die 12 jaar geleden niet meer thuis kwam. De kleine Sarah. Die daardoor meer aanwezig is dan ooit. Ze wijkt geen moment van haar moeder. Ze wijkt geen moment van haar moeder zijn. Ze kijkt toe hoe moeder de krant leest. Ze kijkt hoe moeder zonder interesse het eten kookt. En ze zit avond aan avond op de rand van het bed als moeder probeert in te slaan. De kleine Sarah, die na 12 jaar nog steeds 7 is. En nog steeds dat lange, blonde, krullende engelhaar. Sarah, die door de zee is meegenomen, zoals zoiets gruwelijks zo mooi gezegd wordt. Het meisje dat Lucas' vader uiteindelijk heeft doen vertrekken, verteerd door schuldgevoel, onmachtig zijn rouwende vrouw nog onder ogen te komen. Het stralende kind van 7, dat absoluut zeker, 100% zeker, absoluut vast zat aan die lijn. Hij wist het zeker, vader was een ervaren zeezeiler. Hij wist wat hij deed. Dat kind zat vast aan de lijn. Ja, dat is natuurlijk wat hij wil en wat hij hoopt. Maar er klinkt iets van onmacht door in dat verhaal. Want hij weet eigenlijk dat hij als enige op die boot met haar was. En had hij die haak vastgemaakt? En weet hij dat zeker, dat hij vast zat? En hij wil natuurlijk... Hij dwingt, hij wil de wereld en de zee afdwingen. Ik heb dat ding vastgemaakt, maar de twijfel. Hij had even omgekeken, 1 seconde, 1 seconde. En toen hij voor zich keek, was het alsof er nooit een kind gezeten had. Ze was er gewoon niet meer. Ze was gewoon verdwenen. Het was gewoon een andere keer, alsof ze er niet bij was. En de lijn en het zwemvest... Ze lagen los op de bank. Dit was gewoon een andere keer. Hij kon het niet begrijpen. Haar vader keek over de zee. De zee die ineens vreemd rustig leek. Ook hij was rustig. Alles stond stil. Een seconde duurde een uur. Langer! Het verbaasde hem dat hij een uur zonder ademhalen kon. De tijd ging steeds langzamer lopen. En kwam tenslotte tot stilstand. Waardoor die 1 seconde eeuwig lang zou gaan. Het water golfde niet meer. De boot deinde niet meer. En zelfs de zee stopte. Oh,
Misschien de zee was die hem terug die boot inbracht. Of natuurlijk dat wat er in die zee is. Dat dat hem weer die boot in zou kunnen. Oké, wat hem ook naar boven bracht, hij was die boot in. En het enige wat hij nog kon doen daarna, was zoeken. Zoeken, de dagen, de weken daarna van hoop en vrees. Hij was de hele periode een andere persoon. Hij was machteloos.